En dit is dus Ivan. Ja, die wil aardig noffelijk, ja. Kijk, we gewoon bij die ben worden wat lult. En in de jesten worden ze wel wat roeken. Maar ja, daar ben ik wel om. Bijt de meeste bal in die bok helemaal. Hè? De bokkenpruik, de gruttewian, de sik. De echte originele zat ze dus vroeger hier al hier in Nederland weer. Dat net Ivan. Harde bok. Dan heb ik mijn zogenaamd atelier, wat ik dan altijd neem. Mijn oud hak, waar ik dus mijn t-shirtje boel wat in bedruk. Zo heb ik weer alles wat steen. Een drumstel, als me alles een keer frustreert, dan slaat er wat op om. En verder dan maak ik hier mijn t-shirtje boel dan al hier wat. Boter, brie en groene cheese. Na de seks zit me hier in de cheese. Wat toos dat als een hindermat uit een hamer drinken. Nou dat een bier kan, liet u daar nooit aanzetten. Net zo makkelijk als ik gewoon geit kocht. Nou, dat is een van mijn andere populairste die ik ooit gehad heb. Ja, de betekent die dingen dan wat. Je jerres wat. Je lezers wat. Dus er moet de inspiratie moet er dan komen. Ja, ze kan je het nemen. Ken ik ze, ik pik het hou. Luna, kom. Luna. Kom. Kies maar. Kom. Ja, kom maar. Ja. Kom maar weesje. Hè? Ja. Dank u wel. Hoe steekt er hier nou? Schitterend, tikkie even. Wie krijgt zo mooi als je drum? Dat woordspel. Ik heb er met een kringel op, ik was de kop de gitaar, weet je wel. En dan ik er even zo, pak ik de gitaar even en dan draai ik. En dan was die kap met die meezitten. Jezus, nou een rockgitarist. Een beetje zo, hoor. Ah jongen, het leven zit vol amusement. En dit is jouw kroeg? Dit is de kroeg, ja. Ja, daar hebben we dan vergaderingjes en zo wat en jeetje feestjes hebben we hier wel eens. Ja, meestal vergaderingjes. Dat ja, vind ik leuk. Nou, en verder bij mijn t-shirtjes werk ik dus nog bij Harte Friesland in Drachten. Dat is een omruimwinkel. En ja, daar maak ik ook griezengraven bij. Zitten we daar eventjes in op zijn hand? Oké, yeah! En dit is dus werkje. Grut, hè? Ze vragen mij dus ik wel eens voor bepaalde filmpjes. Heb ik in Grijpsel en de Gier, dankend baas Bob en baas Bit. De helft van 63, al zo'n soort filmpjes, daar hier ik dan wel een liefst al zien. En dat heb ik altijd maar een hele hoop nocht en niet het te dienen. Dus jou ben ik nou een soort van beroemd? Nou, ik ben gewoon wimpie. Dat is je er niet. En in een simmerclip dus. Ja. Doch de simmer swing en draai en zwaai en spring. Doch de simmer swing en nou omleeg en nou omheen. Ik heb ook altijd een beetje wat ADHD gehad. Ik maak graag dingen dwan. Ik maak mijn werk heel graag dwan, mijn hobby's heel graag dwan. Ik wil altijd dwaande wezen. Met mijn beesten, met mijn toneel, met mijn werkje en met de markt en zo wat. Ik ben echt bijvoorbeeld zo'n tolenboer, daar ben ik aan het werk. Net omdat het maakt, maar omdat ik het gewoon leuk vind. Daar ben ik dingen bij, die vind ik net leuk. Dan krijg je mij net mijn hamer en een speaker en een plankje. Want dat verdam ik gewoon, dat wordt net. Ik doe alleen nog dingen die ik leuk vind. En dan kan je het heel lang volhouden en als je dat doet, dan heb je een heel mooi leven.
Misschien wil je dat eens op een t-shirt zetten. Ja, ik wil dat een psychiater dat maar zo nemen, maar dan komt het altijd wel goed. En nou omheen, en nou omheen. Beste redactie, wij binnen elke dag op de vrijhaven boeten op paard. Net om te voetballen of zo wat. Nee, wij binnen om te visken. We vinden het echt het mooiste wat er is. En dan vaak om een Frieslandsjoen te hebben, dachten wij bij onszelf, waarom is er net een visprogramma? En vanzelf wisten we wel dat dat net kan. Maar eigenlijk wat kind schelen, wij vregen ons al, als we een visprogramma kunnen maken. Dus vandaar dat we dat vregen. Want als het net vregen is, wordt het echt nooit wat. Ik hoop dat je hem uit je veld springen van dit idee. Laat het dus jaren. Nou jongens, dan doen we het toch? Best. Mooi warm te visje. Nou, dit moet er maar net op. Dit is ik weer typisch. Goeie en welkom bij Omroep Friesland. Alle dagen biedt. Omroep Friesland. Hey, nou Joram, wat gaan we hier doen? We gaan goed met kunsthuis op snoekbeest visken. Ja, er kan een snoek uitkomen. We hopen, dan zetten we hem gewoon zo gauw mogelijk weer om. Maar we hopen natuurlijk op een snoekbeestje. En hoe moet een snoekbeest vangen? Nou, gewoon maar kunsthuis. Rustig binnenhellen. Wat tikjes aan, een beetje omheen. En dan beneden dat dwarrelen letten. Ze vangen meestal wel snoekbeest. Hij klapt er meestal op, had je hem naar beneden dwarrelen letten. En we hopen dat het nooit gebeurt. Ze bieten meestal altijd wel. Dus we zullen zien dat ze bieten wel of net. Oké, let's go. En we vissen nog wat kind elke dag. Ja? Nou, dat lukt net, want hij had het moest druk met squallen. Nee, maar als het niet doet, hè, dan Ja, precies. Voordat de squal ik altijd. ja, Ja, niks. ik zo man. Maar en altijd together? Eigenlijk wel. Ja. Ja. Meestal, ja, af en toe is eentje erbij, maar meestal was hij het aan. En helemaal op de ruzie dan? Nee, Nee, hè. nee, het valt mooi. Nou, ik zit wel eens op mijn oud in je molina had er een vis had en ik net, maar Ja, op het begin vond ik zo hier en toen vond hij niks. nee, de eerste paar weken hier hij alles en ik niks, maar dan En nou heeft hij alles. Dus, En nou heeft hij alles. Dus ja, hij vangt dus nou meer dan mij. En dan En hoe lang ben je dan al, Maarten? altijd al, hè. ja, sinds nou ja, toen we net iets op squal zitten, wie Ja. we maten. Nou, dat is wel apart. Ja, Ja. we doen alles met z'n tweeën eigenlijk. Ja? Ja, we maken muziek, viskie. Daar takkeert ze, alles. Eigen visshow. Ja, Ja. zeker. Nou Joram, hoe komt het? Nou, ja, voor de verhoring weer net zo goed. Niks van, jammer genoeg. Maar ja, dat is visking en we hopen dat we een andere keer woord vangen. Het is jammer, je hoort niks van. Maar mooi uit te zien. Tot de volgende keer bij Omroep Friesland.